Hallo en welkom bij Tekenen met grafiekpotlood van Tekeningen Zo. In deze lesvideo ga ik laten zien hoe ik twee graspakketjes teken met grafiekpotlood. Er is bij deze les ook een tekenpakket te koop, waarin een beschrijving, de foto en tekenpapier zit. Schetsen of overtrekken is niet nodig, want alle tekenvellen van de tekenpakketten zijn al voorzien van een heel lichtgrijze lijntekening, zodat je direct aan de slag kan. Voor deze tekening worden grafiekpotloden met een hardheid HB en 8B gebruikt en een 7 mm dikke doezelaar. Ook heb je natuurlijk een puntenslijper nodig en een stukje kneedgum is handig om het papier mooi schoon te houden. De foto vouw ik door midden, want dan kan ik die heel dichtbij het deel van de tekening houden dat ik op dat moment nateken. Op die manier is het gemakkelijker om al die kleine details heel precies op zijn plek te tekenen. De eerste stap wordt getekend met een 8B potlood. Scherp deze goed aan en teken daarmee de meest donkere delen van de pakketjes. Die delen die op de foto echt zwart zijn, die maak je zo donker dat de papierkorrel volledig dichtgetekend wordt. Door eerst de meest donkere delen te tekenen met een heel zacht potlood, is het mogelijk om daarna met een doezelaar dat grafietpigment te gebruiken om lichtere grijstinten te tekenen. En omdat de tekening door dit geteken met de doezelaar wel wat wazig wordt, is het noodzaak om daarna weer alle details goed strak en nog preciezer op grijstoon te tekenen met een wat harder grafietpotlood. Maar nu eerst dus met 8B een goed scherpe punt voor de vele kleine details en een iets wat afgevlakte punt op de wat grotere vlakken zoals de staartjes en de buik van het rechter pakketje.
De lichte en middengrijstonen ga ik nou tekenen met een doezelaar. Je moet deze wel een mooie spitse punt geven, zodat je er goed alle kleine details mee kunt maken. Met die doezelaar verschuif je in wezen het grafietpigment dat nu al op het papier staat. Dus de meest donkere delen zullen hierdoor ook ietsje lichter worden. Maar dat is niet erg, want die worden na deze stap weer aangevuld. Wanneer je met een doezelaar tekent, zul je merken dat de structuur van de tekening minder korrelig wordt. Je krijgt dus een gladdere uitstraling, precies wat je wilt hebben voor deze gladde veertjes. Door de druk op de doezelaar te variëren, maak je eenvoudig de allerlichtste, maar ook middengrijstonen en kan je die gemakkelijker van donker naar licht laten verlopen dan wanneer je dat met een grafietpotlood zou doen. Het enige nadeel kan dus zijn dat je de donkerste delen wat lichter worden, omdat je het pigment verplaatst en dat het geheel wat waziger en minder scherp eruit gaat zien. Dat laatste kan je wat beperken door de punt van de doezelaar goed scherp te maken, maar ook dus door een niet al te dikke doezelaar te gebruiken. Heb je nou een doezelaar die al veel gebruikt is en dus stomp is geworden, dan kan je die weer scherp maken door deze al draaiende over een schuurplankje of stukje schuurpapier te halen. Gebruik daarvoor in elk geval geen puntenslijper, want daarvan gaat je doezelaar compleet stuk.
De parkietjes zijn inmiddels een heleboel grijstonen rijker geworden. Maar op de meeste plaatsen zijn die nog aan de lichte kant. Dus met een HB-potlood ga ik nu deze grijstonen fine-tunen. En teken ik ook alle andere details die er tot nu toe nog niet in zaten. Het voordeel van een wat harder potlood is dat deze wat langer scherp blijft. Maar ook zijn de lichtste grijstinten makkelijker te tekenen dan met een heel zacht potlood. Dan is het nu tijd om de tak te tekenen. Die tak die heeft een compleet andere structuur dan de veertjes van de pakketjes, dus die vergt een andere aanpak.
Omdat een goed deel van die tak heel donker is, grijp ik meteen weer naar mijn 8B-potlood en ga aan de slag op een stukje tapepapier. Maar omdat dit potlood nog een scherpe punt heeft, is het resultaat nou niet echt gelijkend. Dus een stukje van de punt eraf en goed vlak maken met lekker veel druk en met dezelfde bewegingjes als bij het eerste stukje, zie je nu dat het veel gemakkelijker is om een mooie grove structuur te tekenen, zowel donkere als lichte tinten. Om strak langs de rand te tekenen, zonder dat ik over het lijntje heen schiet, gebruik ik een tekenkartonnetje. De onderste rand van de tak baken ik even af met een lekker bibberig lijntje door het afgeplatte potlood iets op zijn kant te houden. En dan, met de punt weer vlak op het papier, maak ik de onregelmatige structuur van de schors door het potlood willekeurig in diverse richtingen te bewegen. Die beweging plus de wat hoge druk op het potlood om het goed donker te maken, kan wat kramp geven in je hand, dus misschien ergens halverwege even een lekker kopje thee zetten, kan soms helpen.
De tak is nu nog behoorlijk grof van structuur en mist nog heel veel grijstonen, vooral bovenin. Deze teken je weer met een doezelaar. Beweeg ermee in diverse richtingen, dus net als met het potlood, maar niet te veel poetsen of arceren, want dan raak je allerlei details weer kwijt. In deze laatste stap pak ik weer even mijn 8B potlood en maak het geheel verder op de juiste grijstoon. En dan zijn we hierbij weer aangekomen bij het einde van deze tekenopdracht. Wil je deze tekening ook zelf maken? Kijk dan even op www.tekeningenzo.nl. In de shop vind je allerlei mooie tekenmaterialen en nog meer tekenpakketten voor zowel grafiet als kleurpotlood.